Hallo Frans Teunis, welkom dat je ziet gekomen naar het Glazen Hoes. Wat vind je tot nu toe van de actie van ons? Ja, ik vind het geweldig. Ik bedoel, in heel Limburg zijn ze bezig met die glazen huizen, een hele Pancratiusplein. Maar ik zeg maar als artiest zijnde en de hupse mogelijkheden moesten er mee doen. Want radio is zo belangrijk voor een artiest. Dat ze in ieder geval maar zorgen dat die jongens, die wat altijd ten platen draaien, ook niet voor niks een beroep op te kunnen doen. En ik had eigenlijk vrij vandaag en ik heb een schoenen dag eigenlijk. Dit vind ik een mooie dag dat ik het terug kan doen voor mensen die altijd voor mij doen. En ook voor de luisteraars natuurlijk die heerlijk toezitten, misschien met een glaasje wien of tasje koffie. Het is fijn om voor vrienden zoiets hier zit om dat een keer even terug te doen. Ja. Dit is allemaal voor het speelgoedhoes, voor kinderen die eigenlijk niet zoveel speelgoed hebben en mensen die het niet zo breed hebben. Deze actie, vind je die ook wel super? Ja, ik vind dat zeker super, want ik ben zelf ambassadeur van de Kledingsbank in Limburg. En het is schrijnend dat ze er juist wat voor een lui dan naartoe moeten komen met een minimum van €20 in een week, die dan met 4 maanden moeten van leven. En daarvoor is de Kledingsbank heel erg belangrijk voor dit soort mensen. De rest niet keren naartoe. Maar het is noodzaak. En ook wat hier doet voor het speelgoedhuis. Er zijn heel veel kinderen die geen grote cadeaus krijgen. Er zijn nog mensen die kopen laptops voor kinderen van 6 jaar. Maar er zijn nog mensen die niks hebben. En dan is die actie juist. En dat vind ik het schoenen van u. Dat je het streed doet naar dat speelgoedhuis. Daar gaat ook het geld naartoe wat opgehaald wordt. En dat is ook de doelstelling. Dat je daar een donatie aan kunt geven. Dat weer die arme kinderen die niet spreid hebben met hun ouders. Dat die toch leuke speelgoed krijgen. Juist, want de meeste glazen hoezen doen het inderdaad voor 3FM. Maar wij hebben gekozen om het Pelemaasgebied eigenlijk. Dat willen we ook volgend jaar weer gaan doen. Moet je trouwens nog naar andere glazenhuizen toe vandaag of komende tijd? Of is dat nou... God je dat niet, heer? Jawel, collega's in Heerlen, die hebben morgen ook een glazen huis op het Pancratiusplein. En die hebben me ook gevraagd om er naartoe te komen. Dat is wat ik bedoel. Het is eigenlijk een soort kerstgevoel voor mij. Om een keer voor al die radiozenders druk te doen. En ik moet nog naar Posterholt en ik moet naar het kerstcircus in Sittard over de omroep. En ik doe dat met veel plezier. Want uiteindelijk mijn succes is door u geboren. En niet dat ik dan Frans Teunis ben. Ik heb u allemaal nodig. En daarvoor, ik bedoel, ik hoef geen advertentie in een krant te zetten. Ik ben blij dat een Weert en Sittard en Roermond en Nijen en Panningen en een Helden. Dat luidt me guren iedere keer tot ik er nog ben, snap je? Ja, tuurlijk. Nou, wij vergeten nog niet in het Pelemaasgebied, want je ziet hij best wel geliefd onder de mensen. Ja, dat vind ik ook heel erg fijn. En dat is toch al bijna 45 jaar staan nu op de planken. En als ik zeg dus tegen mijn vriendin, zeg hey, heb ik nu al zo vaak gestanden in dit gebied. Pelemaas. Ja, ik ben daar altijd trots op. Als ik hier naartoe kom, dan kom ik in een aantal land, in een mooi land. Dan ben ik eindelijk blij dat ik goed mijn streek ben. Dus we mogen nog volgend jaar, als we weer in de glazen hoes zitten, mogen we ook weer gaan vragen? Altijd, Geer, dat weet ik. Ik heb me altijd bellen. Super, dan heb ik nog 2 vraagjes eigenlijk. Heb je zelf kinderen? Ja, ik heb 2 zoons. Eén heet Café. En één is getrouwd met de zangeres Saskia Teunis uit Maastricht. En dat zijn 2 leefschatten, die werken zich te baarsten. En juist wie een pa eigenlijk. De pa is een voorbeeld voor de zoons. Je altijd zeggen van, jongens, hoe meer dat je onder de lui komt, wie meer waardering tot ze krijgt. Het hoeft niet altijd met geld te gaan. En wat gaat je eigenlijk met Kerstmis doen, voor ik me zo af? Nou, ik heb een ernstig zieke broer. En er woont een tweelingbroer. Eén is helaas al overleden, een paar jaar geleden. En die wat nog leeft, Nico, die heeft vroeger bij de groep Elke Persoon is gezongen. Die is ernstig ziek, heeft een botkanker. En we hebben ieder jaar een traditie, met de hele familie altijd gehad. En helaas zien we er nog met de tweeën van Heuvel. We gaan eerste kerstdag gewoon voor uit eten. En tweede kerstdag blijf ik lekker thuis op de bank. En besteed ik dan de kerstdag voor mijn gezinnetje. En een beetje familie die dan komen, een glaasje bier drinken, een tasje koffie. Dat is dan mijn kerstmis.